We zijn op de Langeberg in Brunsum, in het parochiehuis van de Langeberg om precies te zijn. En hier repeteert iedere vrijdagavond popkoor Jocola. Jocola is ooit begonnen als jongerenkoor Langeberg. Tegenwoordig zijn het de pareltjes, dat zijn de kleine jongens en meisjes. En Jocola is inmiddels al meer dan 40 jaar een zeer bekend en populair popkoor. Ze zingen graag met elkaar, wie niet. Ze doen mee aan wedstrijden, ze organiseren evenementen. Ze worden gevraagd bij evenementen, bij verzorgingshuizen, noem het allemaal maar op. Hier repeteren ze en wij gaan achter de schermen kijken bij zo'n popkoor. Ralf Hamer is de dirigent. We hebben hem bezig gezien. En nou Ralf, je hebt wel flink de wind eronder. Hè? Er is discipline in die club. Ja, we doen ons best natuurlijk. We doen ons best om dat zo goed mogelijk vol te houden. Want ja, we willen wel een beetje op niveau werken. Dus dat hoort er absoluut bij, ja. Nou, en het klinkt als een klokje. Dat komt ook niet zomaar aanwaaien. Daar moet je ook hard voor werken. Daar moeten we hard voor werken, maar daar zijn we al een tijdje mee bezig. Hè. Ik ben al een tijdje hier als dirigent bezig. We gaan langzaam richting de 20 jaar. Dus het is niet van iets wat we gisteren op vandaag zeg maar gedaan hebben. Dus dat is niet vanzelf gegaan. Dus nee. Muziek is je beroep. Je staat voor de klas en je doet 2 koren, zei je me. Wat natuurlijk leuk is aan zo'n popkoor, dat is een heel andere wereld dan het klassieke koor. Hoe zie jij dat? Nou ja, goed, dat is inderdaad wel waar ik de meeste affiniteit mee heb. Ik heb in mijn opleiding natuurlijk wel klassieke dingen gedaan, maar ja, waar ik zelf vandaan kom is inderdaad meer vanuit de popmuziek. En ik ben daar eigenlijk ook altijd, heb daarin gezeten. Ik ben op mijn 17e begonnen als toetsenist bij een koor en sinds die tijd zit ik eigenlijk in de koorwereld. En op een gegeven moment dacht ik van achter dat keyboard van ja, dat kan ik zelf ook wat die mensen daar naast mij staan te doen. Dus toen ben ik langzaam dat gaan doen en eigenlijk ja, veelal de dubbelrol piano en dirigeren tegelijk, zeg maar. Dat is eigenlijk ja, iets waar ik in gegroeid ben. Dus, maar dat is absoluut vanuit de popmuziek wel gegroeid, ja. Ja. En ja, je hebt natuurlijk ook klassiek, maar ook qua popmuziek. Je hebt zo enorm veel muziek. Je kunt uit zoveel nummers kiezen. Hoe doe je dat? Bepaal jij dat? Of is dat in samenspraak? Nee, we hebben een muziekcommissie. Die muziekcommissie die, bestaat uit een aantal leden en natuurlijk uit mijzelf. We hebben ook vanuit de leden altijd de mogelijkheid om liedjes aan te dragen. Dus de leden komen ook regelmatig met liedjes van hey Ralf, dit lijkt me leuk. Dan wordt op een lijst gezet, 1 keer in de zoveel tijd nemen we die lijst door. En zeggen we vanuit de muziekcommissie, nou dit zijn de toppers, die halen we eruit. Nou ja, meestal hebben we een lijst met meer toppers dan we kunnen uitvoeren. Want ja, er staat altijd natuurlijk wat reserverepertoire klaar. Maar ja, zo kijken we wel steeds dat we iets, ja, ook af en toe weer iets nieuws en iets anders doen. Dus, ja. En hoeveel nummers hebben we nou in de kast staan? Oh, dat is een goede vraag. Ik bedoel, ik zit zelf al met 5 klappers. Dus ja, er zitten wel een aantal nummers in die we weer een tijdje niet gedaan hebben. Dus we proberen regelmatig dan ook weer op te frissen. Maar ja, ik denk dat het er zeker een stuk of 50 zijn die sowieso al in de klapper zitten. En dan hebben we nog kerstrepertoire waar er denk ik ook nog een stuk of 20 in zitten. Dus ja. Ik zou zeggen, ga vlug poseren, want je moet zo meteen weer aan het werk. Ja. Dankjewel. Bedankt. Sierik is de voorzitter. We zagen hem toen straks slepen met koffiezetapparaten en alles. Dat regelen ze hier allemaal zelf in het parochiehuis. Sierik, je bent voorzitter al lang? Nee, een klein jaartje pas. Een klein jaartje pas. En lukt het allemaal?
Ja, lukt wel. Het gaat op zich wel goed. Ja. Ik geloof niet dat hier veel opstandig volk bij zit. Hè? Nee, we zijn een gezellige club. We noemen ons ook wel de Jokela-familie. Dus wat dat betreft, het is een familie waar, zou je bijna kunnen zeggen, waar we mee samen repeteren, waar we samen mee zingen. Ja. En jullie hebben, geloof ik, een stuk of 50 leden. Jullie doen het al meer dan 40 jaar. De vereniging staat er dus prima op. Ja, het staat er zeker goed op. Ja, we hebben inderdaad meer dan 50 leden. Volgens mij ondertussen richting de 56 leden al. En ja, daarbij moeten we ook soms helaas mensen teleurstellen die er graag Toch bij wel? willen komen. Okay. Ja, om de klank te bewaren en om de het samenklinken te bewaren. Moeten af en toe proberen we toch ook de samenstelling gelijk te houden. Ja, er is er ook nog een wachtlijst? Of, Ja, dat is bij de sopranen en bij de alten net niet meer, geloof ik. Hebben we inderdaad een wachtlijst. En ja, Ralf die kijkt altijd eventjes van welke stem ben je nou precies. En als een dame komt die dan een sopraanstem heeft, dan moet u die helaas op de wachtlijst zetten. Ja, want je zult wel een beetje moeten kunnen zingen om lid te mogen worden. Ja, je moet wel een beetje kunnen zingen. Ja. De rest regelt Ralf. Maar, goed, financieel krijgen jullie het geregeld. Jullie hebben hier denk ik niet zo'n dure accommodatie. Dat lukt allemaal. Dat lukt allemaal en het is ook natuurlijk in samenwerking met het kerkbestuur hier. We pakken als vereniging, niet alleen onze vereniging, maar ook samen met de Pareltjes, pakken wij hier zaken op. We hebben het hier pas geleden, hebben we het hier nog allemaal een beetje verbeterd. We hebben de kozijnen bijvoorbeeld geschilderd, de deuren geschuurd. En dat doen we eigenlijk als vereniging samen. Dus leden die komen vrijwillig hier naartoe en dan pakken we het samen op. Ja, dus een goede spirit kun je zeggen. Ja, zeker weten. Ja. Zeker weten. Jullie zijn inspiratiekoor. Dat moet je ons even uitleggen. Ja, we hebben dus ons aangemeld, of wij hebben ons niet aangemeld, dat hebben andere mensen gedaan, leden, maar misschien ook mensen buiten Jokela hebben ons aangemeld om inspiratiekoor te worden voor het VNK Limburg. Daar hebben in totaal 42 koren, als ik me niet vergis, voor aangemeld, of die zijn ervoor aangemeld. En van die 42 zijn er uiteindelijk 6 echt verkozen tot inspiratiekoor. Wij zijn daar één van en we zijn best wel trots dat we die titel mogen dragen voor 2 jaar. En we proberen daarmee dan ook andere mensen, maar ook andere koren te inspireren. Ja. Goeie zaak lijkt me. Ja, ik denk het ook. Keep it up en veel succes daarbij. Dankjewel. Komt helemaal goed. Praten we nog met een paar Jokela VIP's. De secretaresse is Nancy en haar rechterhand, zegt ze, ik weet niet of ze daar straks ruzie over krijgt, dat is Vera. Dames, jullie spelen ook een belangrijke rol in deze bloeiende vereniging, deze prachtige club. En jullie hebben ook altijd van alles op programma staan, hè? Vertel eens. Veel uitvoeringen, maar ook veel leuke activiteiten. Dus we hebben laatst hebben we een klusdag gehad, hier in het Proghuis, heeft de voorzitter ook al gezegd. We zijn laatst naar Rotterdam gegaan, naar Rotjekoor. Daar hebben we meegedaan met het Korenfestival. Noem maar op. We gaan binnenkort meehelpen met Oktoberfeest in Brunsum. Dus eigenlijk allemaal leuke dingen wat we met de vereniging samen doen. Ja. En Vera verzorgt een beetje de PR, zie ik dat goed? Niet helemaal. We hebben binnen Jokela allemaal verschillende commissies, waaronder ook een PR-commissie. Dus er zit altijd een bestuurslid in en andere leden vanuit het koor die zich daarvoor op kunnen geven. En voor alle activiteiten die we doen hebben we ook een activiteitencommissie. Dus dat is niet alleen het bestuur die dat regelt, maar ook een fantastische activiteitencommissie. En zo hebben we een stuk of 10 commissies bijna binnen Jokela, zodat alle leden een steentje bij kunnen dragen. Oké, veel commissies, dat is ook veel vergaderen. Ja. Ja, heel maar dat hoeft geen straf te zijn natuurlijk. Nee, dat is altijd wel een feestje, de vergadering. Ja. Dat is, dat mogen we niet zeggen. We hebben het altijd wel leuk samen. Hey, en hoe belangrijk is deze accommodatie dan voor jullie? Want jullie repeteren hier, maar bijvoorbeeld die vergaderingen of andere dingen, jullie doen alles hier? In principe de vergaderingen van bijvoorbeeld de bestuursvergadering doen we gewoon rouleren binnen het bestuur. Dus iedere keer bij iemand anders thuis. Maar een vergadering van een muziekcommissie of een activiteitencommissie, dat kan wel eens vaker boven plaatsvinden na een repetitie. Ja, want ik neem niet aan dat dit iedere dag open is, hè? Want jullie verzorgen het eigenlijk helemaal zelf.
Ja, dat is eigenlijk door een beheerder wordt het beheerd, maar wij helpen eigenlijk mee om het nou een beetje op te knappen. Het schijnt wel dat hier gewoon elke dag wel iets te doen is van een vereniging, maar zo openbaar is het niet open. Nee. Dus echt voor verenigingen of feestjes. Ja. Nou dames, diep respect voor jullie enorme inzet en veel succes, ook met wat er nog allemaal gaat komen. Ik heb verteld over de pareltjes, dat is zeg maar de kleine afdeling. En we hebben het hier met iedereen hier over Jocola, u heeft ze ook horen zingen. Daartussenin, om die stap niet zo groot te maken, hebben we nog XXL. En dat wil dus zeggen dat die, zeg maar de kleintjes, dat die voordat ze kunnen overstappen naar Jocola, dat ze een beetje kunnen wennen aan andere muziek en ook een beetje qua leeftijd een beetje weer een volgende stap maken. Dat is dat XXL. En ik heb hier 2 XXL exemplaren naast me staan. Dat moet u niet letterlijk nemen natuurlijk, ik ben de enige in het gezelschap. En dat is Lynn en dat is Levi. Vertel eens. Ja, hallo, ik ben Lynn. Ik zit nu net een jaartje ongeveer bij Jocola. En ik ben inderdaad bij de pareltjes XXL gekomen als ondersteunende zang. Ja, en daar ga je ook nog wel naar de repetities of naar optredens en zo? Ja, als het goed is, wel ja. Op 30 september hebben wij een concert met de pareltjes en Canto Rina. En daar zingen de pareltjes dus ook bij mee, de pareltjes XXL zingen daar dus ook bij mee, ook als ondersteunende zang. Ja. En het is eigenlijk de eerste keer dat XXL zo naar buiten treedt. En Levi, en wat is jouw rol dan nou eigenlijk? Want ik begrijp er eigenlijk helemaal niks van. We zitten eigenlijk al best wel een tijdje bij Jocola. Wij als Jocola-leden, Ralf heeft ons benaderd als ook dirigent van de pareltjes XXL. Van, willen wij ook bij de XXL gaan komen om het voor die pareltjes ook leuk te maken. En dus van met extra ondersteuning van mensen vanuit Jocola andere liederen te kunnen zingen met onze ondersteuning erbij. En ik zie het ook een beetje als de drempel verlagen om daarna, als het hun heel goed bevalt, om daarna ook de stap te maken om bij Jocola te komen als ze een beetje te oud worden voor de pareltjes, het kinderkoor. Ja, en nou ik je toch spreek, dat viel me wel op. Dat is misschien ook helemaal niet abnormaal voor zo'n koor als dit. Maar de mannen zijn zwaar in de minderheid. Hè? Hoe kunnen jullie dan toch hoorbaar blijven? Door gewoon extra hard te zingen of hoe werkt dat? Nou, onze dirigent die heeft ook al verteld dat er een mooie ledenstop is bij de vrouwen om te zorgen dat wij als mannen er nog een beetje tegenop kunnen knokken. Maar zelfs wij de mannen hebben ook een ledenstop erop zitten. Maar we hebben nog genoeg ruimte als er nog iemand zich zou mogen aanmelden. Dus plek genoeg voor iedereen. Oké. Nou jongens, even de keel smeren en dan weer zingen. Hè? Dank je wel. Zeker.